Goedemiddag. Frieske politie is binnen min te spreken over de flinke verheging van de boetes voor verkeersovertredings. Dat zei de Frieske afdeling van de Nederlandse politievakbond. Zo wordt de bekeuring voor parkeren op een gehandicapte plek €340, dat wie 180. Rieden troch reed licht giet omheen van 180 naar 220 en onnodig lood met je automaatje kost het aan €350. Politie is binnen net blied mee. Een winkeldief die krijgt minder straf. En als je dat zien de burgers zeggen, dan is dat natuurlijk net niet verhouden. Het is net met u te lezen zo op dit moment. Wat kun je daar als politie aan doen? Want ja, je maakt het toch schreeuwen. Ja, maar je kan je voorstellen dat de collega's nou minder staan te juichen om het feit dat ze nou schreeuwen, matten. Als ze het al doggen. Bij koekenfabriek Pijnenburg in Sint-Jansgeer komen er zontje nieuwe banen bij. Er werken nu 80 mensen. Reden is er nog heel titan in de vraag naar koeken en de sluiting van een oud fabriek in Geldrop. Daar verdwijnen 24 banen, wil er in Friesland een zandje bij komen. Het zijn nieuwe vacatures. Ik sluit niet uit dat er enkele mensen zullen zijn die elders vandaan komen. Maar wij verwachten gewoon het grootste gedeelte van deze vacatures hier in de regio te gaan invullen. Het fabriek in Sint-Jansgeer zal van miljoenen uitbreiden. De nijbouw moet heel bij 2013 klaar wezen. Dan zullen ook de nieuwe meesting aan het werk gaan. Peter Glasbeek uit Leiderdorp wordt de nieuwe wethouder van de gemeente Haans. Hij volgt Jan de Boer op. Die stapte jeder dit hier op om er net langer, zat er zelfs zei, in een sfeer van achterdocht werkje koe. De 51-jarige Glasbeek is toch de vertrouwenscommissie verdroegen als wethouder. Glasbeek wie van 2004 en 2010 voor de PvdA wethouder in Leiderdorp en had als manager in het bedrijfsleven werken. Het is nog net duidelijk of Glasbeek, liek als zijn vakganger de Boer, de zwiere portefeuille van de afval over krijgt. De rek verdeelt de Haanse politiek al jaren. Het pistool dat waar zit midden in de stad Greens 2 Friese bouwvakkers verwoenen is een vuurwapen uit het hier 1913. Bij sloopwerk vonden 2 medewerkers van een sloopbedrijf uit Reensemegeerst het pistool. De man woonde het ontladen doet het onverwachts aangiën. De kogel verwoende de ene man onder de haan en de oren onder skonk. Het pistool had na alle gedachten jarenlang in de wenninglijn. Er komt weer een Lodewijk-meter op het Huizemerscoetje. Dit keer is het Lodewijk Hitserzoon-meter. Hij volgt het Eildert-meter op, die het scootjesiel net meer combineren kon met zijn werk. Lodewijk-meter is de pakensisser van Lodewijk senior en zoon van Hitsermeter, ook een oud SKS-scootjeskipper. De nieuwe baas op het Huizemerscoetje wie al bemanningslid. Voor de slim zieke Amir Jonas van Jesterworde is een grote inzamelactie op touw zet. In februari werd bij de 51-jarige Jonas een hersentumor geconstateerd. In Nederland is er uit behandelen, maar in Duitsland is er nog woltherapie mogelijk. Daar is een behandeling en als het aanslaat, waar 43% kans op is, dan kan hij daar behandeld worden. En dan, het is gewoon een kans van dat het beter gaat zoals nu. Om de €38.000 voor deze dure behandeling op het kleed te krijgen, is zijn vrouw een actie begonnen. Er is intussen €14.000 binnen. Friesland had een nieuwe deputaire, al eerst voor 1 dag. Johan Bakker, een ondernemer uit Surhuisterveen met een bedrijf in Zinnenpaneel, nam uit het werkoer van deputaire Hans Konst. En Konst, die naam werd het werkoer van Bakker, het installeren van Zinnenpaneel. Ik denk dat ik jong het hele weekend wel wat bijkom hiervan. Ik vind het wel pittig. Ja. Wat een vergadering, hè? Grote vergadering en ik ben toch wel een eerst doen en dan vragen misschien om het even kruid te zeggen. Het doel van de dag is om beide partijen meer inzicht te gaan hoe zinnenenergie het beste tappast werken in Friesland. Het weerbericht dan nog. Joen en vannacht is het bewolken waar en het wordt minimaal 5 graden. Morgen eerst kans op rein, middags is het droog, maar zinnen, het wordt 11 graden. Maar nachts kan de wien wel weer onhelje en zwarmig. En dit wie het nieuws in het kwart. Haast om 6 uur binnen er weer. Nou dadelijk keer naar Roelof Lausma in Neet op Vreed. Een protte plezier erbij en graag onthaast.